4 stekkers zoals eerder besproken. Wat moet waar op vast? Yo volgers, tof dat je kijkt naar deze video. In deze video op veler verzoek gaan we dit vervangen voor iets heel erg vets en heel erg unieks. Namelijk een LED. En niet alleen LED, een Angel Eye LED. En dus in eerste instantie laten zien hoe überhaupt je dus LED moet aansluiten op je frame, je Tomos. En daarna dus laten zien hoe vet dit ding werkt. Let's go! Daarnaast viel je misschien iets op. Dit was eerst een afgebroken stukje en dit was eigenlijk een oranje, toevallig, want het is een snorfiets. Maar ze zijn weer op voorraad, ons eigen design, helemaal ons eigen product gemaakt. Tomos 3D geprint, haasje, plaatje, bronfietsplaatje. Het originele bronfietsplaatje is natuurlijk dat oude verzekeringsplaatje achter. Waarom van voren je te identificeren als bronfiets had je vroeger hier geel en snorfiets oranje. Nou doen we dus standaard nu zwart, als je hem zelf wil verven of zwart wil houden, of geel. Die hebben we allebei op voorraad, dus check ze sowieso op onze webshop. Andere kleuren zoals oranje, laat het weten in de comments. Dit kleine ding, wat je vast kan bouwen aan je frame, is een gelijkrichter. En de gelijkrichter, deze in ieder geval, is een gelijkrichter die jouw Tomos brengt naar gelijkstroom. Want momenteel zit er eigenlijk wisselspanning op. En dat betekent dus ook dat als je nu in één keer LED zou zetten erop, wat dan ook, dat het helemaal gaat flikkeren. Eigenlijk dus dat het wisselend is in plaats van gelijkstroom. Dus we gaan deze bouwen tussen onze spanningsregelaar en het stroom naar alles. Want we hebben ook LED achterlichten, we hebben ook LED knipperlichten, nu toevallig niet, maar in ieder geval dat alles sowieso werkt met gelijkstroom in plaats van wissel. Hier in deze heerlijke puinhoop is een spanningsregelaar. Hier hebben we onze draden, spanningsregelaar, oud type toevallig, dus lijkt lekker op elkaar. En nu is het dus de bedoeling dat deze ertussenin komt. Nou, gelukkig hebben we dus, je ziet nu hier daar in beeld, een foto van de gelijkrichter met 1, 2, 3, 4, zoals we deze dus hier ook op hebben staan. En dan is 1 voeding naar lamp, klakson, accu, gelijkspanning, dus wat dan ook, dat is deze, nummer 1. Nummer 2, wat de voeding vanaf de spanningsregelaar is, dus die moet verbonden worden met de spanningsregelaar. 3, bij mijn duim is het mindraad, dus deze moet bijvoorbeeld verlichting, accu, klakson, dat u weet wanneer die dat is moet geven. En het standaard massadraad naar het frame voor hem moet op deze. Zoals jullie natuurlijk weten zijn er boutjes aan het frame waarbij je het achterspapbord vast hebt. Dit is dus een optie, mocht je hier dus niet meer ruimte hebben of plaatje hebben, origineel hebben, waar je dus zo'n gelijkrichter kwijt kan. Dan gebruik je gewoon de achterste, want die ruimte heb je makkelijk over aan de achterkant daar bij je zijkap. Tweede optie zou zijn om een mooi plaatje te gebruiken. Deze zijn eigenlijk Tomos semi-origineel. En deze plaatjes verbinden eigenlijk je blok hier met je kettingkast. Nagenoeg, de laatste bescherming en daarnaast is ook gelijk bescherming van je bedrading. Super ideaal. We hebben hier een gaatje bij geboord, zodat hier dus keurig hij vast kan, de gelijkrichter. En dan vervolgens kan die vast bij deze aansluiting hier op het frame. En de blokbout hier. Dit hebben we aangesloten jongens, zit allemaal vast. En dan vervolgens hebben we dus 4 stekkers zoals eerder besproken. Wat moet waar op vast? Dit is 1, 2, 3, 4 nog steeds. Om die kleuren goed te kunnen doen hebben we dus ook 4 kleuren voor jullie gedaan. Geel, wat uiteindelijk weer dus richting de lampen toe moet, is ook een geel die hier gebruikt wordt in de bedrading. Dus we willen daar geel voor gebruiken om het voor jullie zo duidelijk mogelijk te maken. Wat verbonden moet gaan worden, wat een nieuwe verbinding is en wat ook een kleur is die wij niet in de boom hebben, dus expres, is van hem naar hem. Van de spanningsregelaar, ik weet niet precies welke van de twee, naar de gelijkrichter. Dus daarvoor gebruiken wij blauw. Dan vervolgens een kleur die er weer in zit, massa bruin, is dus ook weer massa hier bruin. De massa die dus weer verbonden moet gaan worden met uiteindelijk je verlichting of dingen die in ieder geval op gelijkstroom moeten komen.
En nummer 4, opnieuw een andere kleur die we al hebben gebruikt, namelijk de contact van het blok met frame voor massa, maakt ook hij weer met de gelijkrichter contact met frame. Zwart. Dus, alles is aangesloten jongens. Even een korte recap, samenvatting. We zitten dus hier te kijken naar nummer 1. Nummer 1 is wat uiteindelijk weer dus wisselstroom nu gaat, of gelijkstroom nu gaat krijgen. En dat is dus je verlichting, deze twee draadjes. Dan moesten we die combinatie leggen tussen gelijkrichter en spanningsregelaar. Zodat hij wist dat we dus niet meer hier hoefden te gaan werken met de gelijkrichter voor wisselstroom. Maar juist naar gelijkstroom. Dan hebben we een massa nodig die aangesloten moet worden natuurlijk gewoon met de rest van de spullen. Want ook weer die verlichting moet zijn massa hebben met de gelijkrichter. En dan de gelijkrichter zelf, die moet natuurlijk dan die massa door kunnen geven. Dus die zit hier aangesloten. En dus, nu is de volgende stap LED-verlichting. Want het zal dus als het goed is nu niet meer flikkeren. Vier mooie stekkertjes. Dus, Angel Eye LED lamp. Super dik. Wij hebben hier toevallig deze plaatjes zitten. Die plaatjes zijn een combinatie waarmee je dus de originele oren eigenlijk verlengt. Waardoor dus die voorkap, die koplampspoiler erop kan. Die combinatie met dus die originele teller set, dat kunnen we eigenlijk wel mooi combineren op deze manier. We verkopen natuurlijk ook custom lampenoren. Ook een setje die we hiervoor hebben samen gekozen. Maar kijk even hoe vet dit is als je die originele plaatjes even opboort naar M8. Ja, dit is kicken. En dan kunnen we natuurlijk de combinatie doen met een extra ruitje. Dat wij zelf kiezen om te combineren. Deze kan je natuurlijk ook even een beetje nog dunner maken en dan dus hierop vastzetten. Om dus eigenlijk weer een mooi geheel te creëren met de cockpit erachter. Super vet. Ja, op zich. Deze is natuurlijk afgehaald nu, want we willen gebruik maken van de originele boom. Wat heel mooi kan, want de originele boom heeft hier ook vier stekkertjes. Dus voor die 4 stekkertjes hebben we 4 mannetjes. Dus, lieve mensen, hij zit erop, de Angel Eye. En hij doet het dus jongens, super vet. Dus dat is hoe je je gelijkrichter zet bij je spanningsregelaar. Ervoor zorgt dat er dus nu gelijkstroom komt in plaats van wisselstroom. Waardoor jij eigenlijk vanaf het moment dat hij dus gewoon die 12 volt volledig krijgt, keurig een niet flikkerend licht geeft. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je hem tof? Doe even een blauw duimpje omhoog en reageer hieronder sowieso wat jij wil zien de volgende keer. En dan zie ik je graag die volgende keer. Later!